Een van harte goede dag. Dit is een live uitzending van DTV. We zijn in de Baikutustraat, dat is Münder, waar wij dus dan gevraagd zijn om even langs te komen om een situatie hier te bekijken. U weet het, DTV, wij proberen zo veel mogelijk zaken aan te kaarten en we hopen dat via de publieke opinie er een oplossing komt in de situatie, maar dat ook de politie gaat optreden, want naar wat ik heb vernomen over deze situatie is er zoveel keren aangifte gedaan, de politie gebeld om hier te komen, maar onvoldoende. De politie heeft de oplossing niet kunnen brengen in deze kwestie. De politie is niet ver van hier, ik geloof een paar meters. Dan heb je het politiebureau van Münder en er is nog steeds geen oplossing gekomen. Maar wat is het probleem? Dat moeten wij dus dan nu aanhoren van deze mensen, want het gaat over twee buren. De buren die hier zijn, dit is 9 en 10 en dit is nummer 16. Maar laat ons... 9 en 11, sorry. Dat is nummer 6. Hoe gaat het met die meneer? Ja, meneer Derel, goedemiddag. Het gaat hier niet goed. Reden waarom? Gondre Fokobba. Ah, ja. En dat eten mee op te maken aan een buur. En dan, om te beginnen bij het begin. Om iedereen een beetje identificatie te geven. Ja. Deze mensen waren goede buren van ons in die tijd. Dat wanneer ik praat in die tijd, dat mina chimboy tori metaki. Misribi in de mandat, also mi long play in de mandat, also mi play na des mandat in tapajari. Ah? Tido op de dag. Vrouw opgedeeld naar de ziekenhuis gebracht. Papi stand dat u bij op de blauwe kaart af Hulanti. Op mijn naam is dat mijn manning als magadatra kies hulp. Tede mana watra als we hip de man. Dat tido op de dag die u stop de sandati uno wan de bumoro omdat je make misbruik van mijn situatie. Dan ben ik de slechtste persoon ooit ter wereld. En daar begint het. Daar is het dat mijn broertje die vermist is, Romeo Mohamed Isaac Winter, in het binnenland. En daar was het, ik wil niet op mijn gezicht. Je wil niet in de kaart. Nee. En dan begon deze dingen, die mensen begonnen te zeggen, dat mijn broertje die drugs ging verkopen en naar binnenland is gegaan. En ze hebben die jongen doodgeschoten. En wie gaat die boos worden? Want mijn broertje was niet dat, hij was uit Nederland. Maar wie zegt dat? Wie zegt dat? Deze mensen. Dus ik heb... Uw buren zeggen dat? Ja. Maar waarom zeggen ze dat? Ik weet het niet. Toen ze hoorden dat mijn broertje is vermist. En daarna heb ik gehoord dat deze mensen lopen te vertellen dat mijn broertje een drugsbaron was. En de ingezoet een keer in het binnenland. En ik vond het niet leuk, want de enige broertje van mij, en dat was hij niet. Ja, ja. Hij was naar Nederland gegaan, hij is gekomen met zijn vriend hier. Ze zijn gaan wandelen met die Hesdi Opitana. Om naar binnenland te gaan om zijn opa te bezoeken. En daar was die oorlog gekomen. En ik was in Frans-Guyana om zijn dochter te gaan halen. Ja, ja, ja. En ik kom hier, hoor ik dat zoiets is gebeurd. En nadien hoor ik dat deze mensen lopen te vertellen dat om drugs is mijn broertje doodgegaan. Wie gaat het leuk vinden? Het is niet leuk om maar te Maar heb je het besproken met ze? Nee. Nee, ik heb niks gezegd, want ze lopen mensen te vertellen en die mensen komen mee zeggen. En ik vond het helemaal niet goed. Ja, ja, ja. Ja? Ja, ja. Want al was het jouw bloed, ga je het niet leuk vinden wat niet waar is. Absoluut niet. Toch? En zo begon de ruzie. Maar bent u zeker dat zij het verteld hebben? Ja, ja, ja. Ja. Mijn eigen bloed heeft mij verteld ook. Oh, oké. Ja? En daar was het dat ik ze helemaal afgestoten heb. Je gaat niet over mijn broertje komen praten. Ik weet wie hij was. En dat was mijn enige broertje. Mikumbati Pranja. Ik ben hier op het perceel geboren. Ik word straks. Ik ben een leeftijdvrouw. Ja. Ik ga mijn leeftijd in doorgeven. Ja, het is niet nodig. En ik ben hier geboren en mijn broertje. Toch? Die mensen hebben haat. Mijn vader was een Indiaan. Mijn moeder was een Hindustaan. Toch? En mijn pota lobby gimimma. Samimma lobby datateki. Wat Indianen zijn geen mensen. Nee. Zijn ook mensen, toch? Maar wie had het problemen mee? Iedereen heeft problemen. Dat una disi, una dati. Indianen is ook mens. Ja, sowieso. Ja? Wat mijn moeder leuk vindt, dat mijn matiki. En dan komen mensen nu deze dingen zeggen. Waar ik je zoveel heb geholpen. In het ziekenhuis lag je. Niemand was je komen bezoeken. Nog je kinderen. Ik ben daar gegaan. Haar gekamp. Ziekenhuis. Ik kreeg in naar onze mimaster op een baby charingo naar Atoso. Ja. Water gegeven. Elke avond, ze had ruzie met die buurvrouw daar. Ze kwam elke avond, trek ik die slang tot daar. Geen koopercent hebben ze me nooit betaald. Eten, wat ik had, geef ik ze. Maar het kwam op mijn broertje. Oh. En toen heeft hij alles stopgezet? Ja, ik heb alles stopgezet. En men heeft dat u, men vindt dat niet fijn? Nee. Alles ging ik ze geven.
Als ik wat kook, als ik wat heb, breng ik voor ze. Ja. Maar wat is de situatie nu? Want het, ik heb vernomen dat... Kijk hoe mijn schutting is. Er zijn twee percelen hier. Ja. En wat is er? Wanneer ik binnen zit, je ziet me niet als ik op het balkon zit. Maar wat doen ze? Wanneer ze komen, mijn auto is hier. Komen ze, dan parkeren ze de auto hier. Parkeren ze de auto daar. Dat is een geval, Wagi. Eerst denk wat je hoort, Nu was ik bezig om mijn groenten schoon te maken. Ja. Ik sta op en ik kijk. Ze schelden me uit. Mijn antwoord was, wie bent u? Bent u president? Bent u president? En nadat heb ik een kost mee. Maar wat is het probleem als u parkeert? Ja. Voor uw erf, is dat zo? Ja. U parkeert voor de... Maar dan bent u nog op straat, of niet? Nee, ik zit helemaal binnen. Nee, meneer Gerard, als ik even mag inhaken, om het te verduidelijken. Het probleem zelf in kwestie is het parkeren, het herparkeren van onze voertuigen hier in de weg. En dan gaat het namelijk, als u hier ziet, gaat u zien. Temi e parkeer mi wagi brada. U ziet ja zo. A trouwiel voor mij, a linkerzijde wiel, hij dit teja. Rechterzijde wiel, hij door rood teja brada. Maar ja, wat tien zijn die steek uit ja eten? Als hij spiegel, dat schrift met klep en tapu. Nee, dus je parkeer wagi recht zo? Jawel. Oh, niet zo, maar zo. Ja. Oké. Dat je een chipje die je klapt aan man. Juist. Ik klep hem dicht, zodat mocht het zijn dat we hindernis niet missen spiegelen om te leven. Maar ga je niet parkeren op die naar inderen? Ik doe het ook, maar al doe ik het dat ook. En de mooiste ervan is, we komen erop. Mijn potawagi drap is er even toe, lijkt van je poteno. Toch is er een probleem. Omdat als je een asociale gedrag toont, als je komt, je weet niet dat ik moet rekening houden met het verkeer. Yoko, je poti wagi minder passie, dat is maar wat op het moment dat ik... Maar dat is de parkeer. Meneer Gerald, dat is de man van de potawagi of de snapawagi. Maar dat is op straat, dat is op straat. Wat wilt u hebben? Dat is meneer, dat is deze buurman fout, dat mijn pet mijn wagi drape. Dat is mijn koffie en mijn poer mijn wagi pota inzij. Die padre mijn open mijn poort, voor poti, eten de mataking. Tensi de blakaman diskong. Die racistische uitspraken zijn gemaakt, is er ook voor meneer Damaru. Tensi blakaman kong, in moest potje wagi na inse, want unu af voorkeur. Na blakaman bakon erin op. Wat zei dat? Te blakaman kong, unu de blakaman zei tanja. To kong, in koelilek unu, moest potje wagi ta inse in garas. Na de soort badrekening dat me kies iberada. Dat de mataki? Jawel. Maar dat is gek toch? Gek en racistisch denken en dan zeg ik ook, je bent bekromp in je hersen. Want Ino kan verplicht met zo'n sambrada. Ja. Alles is geen auto hier. En dan moet een mooi one nu. We komen erop terug. Er staan geen enkel voertuigen hier op mijn inrit. Dat was lanti wagi op sa. Blauw patenta. Amano man op sa, want dat wagi snap ja. Dat je mij taki, laat maar. Dat je mij taki. Dus die persoon kan pure wagi, dat je mij kosi. Dat mijn kado rusi dan tak ino si dat udon nu tontong. Wagi no de na mofodoro, maar toch weer van na mina last, meneer Gerald. Ik denk is refi. Nee, maar even, iwagi no beja, next no beja. Next! Na dat I for wonder me, dat hoe kan ik mijn oplossing niet krijgen, dat wist wagi no de just refi, meneer Gerald, na one probleem. Is de first meneer Damaru, de mokanga wa uitspraak. Mi wagi na neti, ala neti, ego in garas. Wan mine lip mi wagi astrati. Toch de mofe, mindri neti, refi, wagi no mapsa. Dan na mina probleem, no? S'avonds is mijn auto binnen. Dus dat misreven, actie misreven, brada. Hoe verder? Maar wat trouwens aan die speel, no? Want eigenlijk... Als aan die is, ik zal me sorry in een voorgesprek. Als aan die is, hoe bij boenang, hoe schreef je jaren. Met die uno de boeng moro. Dan als aan die is, dus dat mij taki. Te je boenang om mati, je gimati nyang. Te eisland de man dat het roi moro bigi feyanti. Want dat de man snapu, de man yandring if you gewoon. Dat de man ready voor fetang aan jou. En ziet u dat gedrag? Dat hebben we wanneer we simpel daar op onze balkon zitten. Al zien ze niemand, er wordt uitgescholden. Maar hebben jullie de politie geïnformeerd, jongen? Ja. Duidelijk aangeven wat u mij nu zegt. Is dat bekend bij de politie? Ja. Meneer Gerald, dan ga ik je nog ingeven. Maar wat ik kon soms aan mij de rewards zo. Een boy in kwestie, een gramtje. Kom je dat in nakomelingen voor een gramtje schrijven? Als mij leer dat je boy dat schreef toe voor de ogri voor pikis tombong. Dat was een bong stonk op de wagi ruit. Dat was een chatori. Ugades koutu.
buurtmanager is ook hier gekomen. Hoeveel keren is buurtmanager Desni hier geweest? Amman kon ja zo. In plaats amman bekijken, als situatie dat die mijn kaart is aan dat ja, ik heb je geroepen, want eruit mee kan basteren. Ja, maar ik was niet hier, ik heb niet gezien. Daar vraag ik mezelf af. U bent een politiefunctionaris. Hoe moet u te werk gaan? Moeten wij als burgers nu de politie komen aangeven wat de politiehandvest inhoudt? Terwijl ze enkele politiehandvest beter in acht moeten nemen dan mij. Okay. Dat is hun werk. Ik ben keer op keer geweest, vorig jaar december. Zijn geval gaat het over iets simpel. Meneer Chawagi Broko, Chari Kwang Akranwagi. Akranwagi ook, Amo Chari Ngo Kopot, ja. A face wheel, snap Teja. Ja. Teja, ik kom, ik maak een foto. Voor alle zekerheid. Mocht het vernietigd zijn, heb ik de kentekennummer en het bedrijf, het voertuignummer. Ja. Mis ama shidan me meka foto ama kona me ama tak meneer wat is er met dat kijkt u daar met dat luku pas me misre. Alsjeblieft, ik heb er geen moeite mee maar wat je doet, maar hoor ik nee no broken gimme ba. Ama tak ari hel dia ama shidan no ama pur awagi ama shidan no ano leuk. Ja. Want mo kan me ka voor niet gaan zien dat man draai awagi dat mij tegen man dat ik ga keren omdat ik het niet zo ga zetten want me kan broken. Meneertje, snap je, also, altijd aan mijn papa, man is op een probleem. Sorry voor mijn woorden, maar ik ga de exacte woorden moeten gebruiken. Ja, omdat het publiek ook moet nagaan wat er allemaal gebeurt. Ja, wat ik allemaal incasseer ook hier. Dan mis je op, snap je, dan met je, maar altijd heb jij een probleem. Dat is zoet, no? Want als dan, ik weer meer denk bij meneertje. Die padre was me ook aan mijn vader. Mo zoet. Dan moet voor je, dan moet doen dit, dan moet doen dat aan mij. Brother, 31 december, ik bel school toe nu bij Mandoro. Mijn bel gaat 1-1-5 tegen de man om aan zijn nauwantras aankomen, want mijn heeft geen wagen. Ik ben op mijn eigen houtje gegaan, vanaf 31 december. Ik doe mijn aangifte. Uiteindelijk, vertang aan de man, de mouwtekking, 5 januari aan. Dus mondeling is het 31 aangenomen. Op papier is het 5 januari. En we zijn vandaag nu al in juli. Zijn niet gekomen? Ik heb zo nooit gezien dat ze een onderzoek zijn komen doen met het aangifte van mij. Terwijl ik met de dood ben bereikt. En de persoon in kwestie is vuurwapen gevaarlijk. Want allemaal zoet, want man bij iemand is lang terug. Dus die man is vuurwapen gevaarlijk. Ik heb de politie ook nog gezegd, ik vrees voor mijn leven. Ja. En die man, allemaal bij de nange wantraman. Dat wat de mooiste ervan is, er komen vrienden hier, dat mij regeren, en dat mij bombarderen, of dat mij gwee. En dat we bij scooters en ik kon doen niks. Dat denk ik, meneer Gerald. Wat doet de politie eigenlijk zelf ook? Ik weet niet. Wil de politie hebben dat er iets eerst moet gebeuren? Dat de man kon om een voornaak papier als soortos mag? Dat men vindt dat... Maar wat moet er gebeuren? Wat is de oplossing? Wat denk je? Voor mij, denk ik, met dit nu, zal er een duurzame oplossing komen. Mijn duurzame oplossing is, brada, ze moeten gehoor geven aan het systeem van het verkeer. Niet aan mij. Ja. En dat is... Het is een smalle weg. Ja. Als je komt en je ziet, mijn voertuig staat al daar. Of je ziet dat aan een man in oma, snap je wat je tapa minder dan? Wanneer jij ook dit roe? Wie spijt in elkaar, snap je wat je dan? Is het zo dat ze een aantal voertuigen hebben dat ze noemen op de weg moeten parkeren? Want ik zie nu geen voertuig hier. Nu zie je geen voertuig. Maar met de voertuig kom, meneer Gerald. Oh, mensen komen hier. Mensen komen hier, buitenstaanders komen hier. Nadat met ik het doros is, maar ik kon corrigeren. Is dit ABD? Bam! Net zo'n want je fiets, ik kom. Meneer Gerald? Ze moeten binnenzetten, maar hun hebben ook op plaats dat ze auto binnen kunnen zetten, maar nee. Wanneer ze komen, midden in de straat. De, saip sa, de alte persoon abe wagi tape mofodoro, drape tape broki, lekva adis dry poti. Dat de trouwen komt, dat de mij sluit aan ja. Of aan het jade maar snappen wagi. Dan het jade maar snappen wagi. En of aan het jade maar snappen drape. En dat als ze nog leuker willen doen, dat de mouw kreeg aberm even omhoog. Dat de mouw lukt drie kwart straat. Dat vraag ik mezelf af. Heb ik ze zoveel keer ook gevraagd. Walamala, werei wagi, wabrei bewees. Is dat ons niet aangeleerd? Zijn de makkelijke dingen die ons heel aangeleerd? Dat maakt me zo, meneer Damaru, is dit toe. Suriname is niet zo luxueus om alleen aan brede wegen te zijn. We hebben smalle wegen waar een bewoond volk is. Dat gaat u anders moeten gaan gedragen. Ja, ja. U gaat begrip moeten tonen met de situatie waarin wij leven. Als Abuno dat mogen actie noemen, Mohammed, voor komen passie, omdat mijn buurvrouw ook vrij moet parkeren. Dan maakt u moeite nog, Lukuno, Samiedu.
Dan egaliseer je berm nodig van je egaliseer die van mij. Wanneer ze thuis is en mensen hier komen, is die vrouw, gaat ze ophitsen. Die dame die gisteren hier is gekomen, ik heb hem nooit gezien. Nooit in mijn leven, Michel. Nooit, Michel. En zolang hij was maar kon, op begin snap ik mijn mama. Ik heb geen moeder meer. Vanaf mijn 15 jaar heb ik mijn moeder kwijt. Ja. Je gaat mijn moeder niet kunnen uitschelden. Ja. Ze hebben, mijn moeder heeft niks van jullie gegeten. Ze is weggegaan, maar nog kosa vrouw. Waarom moet je mijn moeder telkens... Al zie je me niet. Maar je snap Kosi dat we moeten buiten komen. Huh? Helemaal hier bij de voordeur hier gisteren. Hier voor mijn man gezegd. Huh? Johan Bosmi Masrafesi. En ik ken die dame niet. Ik ken die mensen niet. Wanneer ze hier komen. Ik snap dat je bedreigd bent. Ik snap dat je nooit. Manga de man nooit nog takkie, maar in is dat mij begin kost me dat mij regeren. Like, ay, me have one beef nanga de man sap me boel nanga. Terwijl er dat geen kwestie van is. En die dingen, meneer Gerald, daarom, me die meneer dat maar ook is de job, ama psa, met hij ama brada. Saint Gerald kon geen mek Asandis kaal social media no, want Asandis, het gaat me verstand te boven meneer Gerald, met hij ama ook toe. One druppel. En ik kan helemaal lopen over. Ja, maar druppel dat noem ik ook. Absoluut. Vandaar dat ik heb gekozen om deze weg te kiezen om aan een oplossing te komen. Dat ziet u, meneer Gerald. Of ik mijn aangifte hier in mijn handen heb. Dat alles maar kan je schrijven, dat brada. Ja. Ik heb mijn aangifte op 5 januari gedaan. Ja. 31 is het gedaan, mondeling. En schriftelijk is het op 5 januari vastgesteld. En ze zijn tot nu toe niet gekomen? Nee. Ik heb nog steeds niets. Wie heeft die aangifte gedaan? Ik in persoon. Die agent zie ik daar ook, ja. Tweede klasse, politie tweede klasse. Klopt. Ja. En tot nu toe, we zijn al in 16 juli, meneer Gerald. Nooit de man tegen mij dat we hebben onze onderzoek gedaan. Dit is de uitkomst of dat is de uitkomst of I atoriba. Nee, niets, nada. Ik ben ook al beu. Ik kan niet steeds bedreigd worden. En Gimina, Lexam Takisoner, één druppel kan de emmer overlopen. Wat? Je kan gewoon steeds buiten staan en kon bedreigd mij. Dan moet je snap lek Mahatma Gandhi sa snap na hele weg drapen. Want Mahatma Gandhi schreef in een Gandhi boek dat of wanneer ik het paar rek al links, dan ga maar rechts toe. Brada, ik denk dat zakkeba. We blijven ook hier vaker thuis omdat het regen. Elke middag zijn we in een kosgrond op weg naar zee. Mina loopt daarmee ook zo. We hebben kosgrond daar. We zijn daar in een kosgrond. Mina busimang, mina pranmang, mina loopt daarmee ook zo. Ja. Terminé daarmee ook dat toch eigenlijk een probleem dat actieminister dat mijn actieminister vindt dat de takrusan vindt dat nou hinder de man dan. Wat actie moet ik nog eens maar lukken, laat me even horen wat de andere kant zegt. We hopen dat ze ons te woord gaan staan, want dat is heel belangrijk. We horen het verhaal van beide kanten. Ja. Mevrouw. U wil geen commentaar geven? Nee, ik wil niet. Maar ze liegen nog? Ja. Maar komt u ons het tegendeel vertellen dan? Dan weten we het toch? Maar wilt u een oplossing in deze zaak? Maar wilt u een oplossing voor deze zaak? Ja, die mevrouw wil niet praten. Wat jammer, want in eerste instantie heb ik wel. Maar kunt u ons even wat zei u? Maar praat met mij, laat ons ook horen. U wilt niet? Nee, die wil niet. Aan het begin heb ik wel gesproken met haar en ze zou ons wel te woord staan, zei ze. En nu zegt ze van... Deze. Ja, en dan hoor je die termen op de achtergrond. Maar goed, die mevrouw wil het helemaal niet perten. En dan hebben we alleen het verhaal van deze mensen. Ja. Er wordt flink uitgescholden, maar... Maar goed, we hopen, eigenlijk het enige wat we hopen is dat de politie hier komt. Er is een aangifte gedaan en die mensen hebben hun ding gedaan. Nu is het wereldkundig. We hopen dat de politie dit gaat oppakken. Want dat zegt die buurvrouw ook, mik de politie, mik de school te komen. Dus we hopen...
Ja, maar u wilt ons niet te woord staan, waarom u nog sabi toch? Als u met ons praat, dan weten we wat er gebeurt toch? Dat is dat ding. Even ik tak naar u, dat we sabi ook doen toch? Gaat u met ons praten? Kunnen we het van u horen, mevrouw? U wilt niet. Oké. Ja, we hebben weer geprobeerd en het lukt niet. Dus dan hopen wij dat de politie dit gaat oppakken. De politie van Munder. Laat het niet worden tot wat van Ipsa. Want if you look at the to say, naar toe, smasadif, ver van elkaar. Is dat niet, hoor? Dus laten we niet wachten totdat er iets gebeurt, reeds gebeurt hier, voordat Skoto ook komt. Ik hoop dat de politie na deze reportage komt. Hoe lost dat dan niet op? Weet je, dat er goede afspraken worden gemaakt. En dat er zijn regels overal, dat die regels nageleefd worden. Dat is het enige wat ik hierbij kan zeggen. We gaan eruit. U wilt nog iets zeggen? Ja, ik wil de laatste bijvoegen. Mm-hmm. Om de samenleving ook bij te zetten en u ook. Hoe bel Skoto sinds is het die asampsa. Tangano ete Skoto no kom. Dat is ook een van de kwalijke zaken die ik vind. Ik begrijp het, wagino de. Ja. Maar dan moet ik wel zeggen dat ik niet weet of ik mag dat ik niet weet. Maar na reality is dat ik niet weet. Ik probeer niet te voldoen. Maar de politie is niet ver van hier. Maar ik heb een wakker kon je hebben. Kijk, je hebt een wakker die is wat 2 minuten. Zit je meneer Gerald? Zit je meneer Gerald? U trekt mijn woorden uit de mond. Ja, ja. Huh? Ze hebben toch ook een bromfiets gehad? Maar Skoto sa praip sa ja so fugo snap ja na kwasi strat fugo lourde wagi fu nak daman butu. Ma ino man konja fu los wan duursame problem op. Wan san san kan eskaler pep de de kan fado. Want le brada of Yesheng, er is artikel 345 drape. Ik ben men de dood bedreigd brada. Moet ik dat blijven pikken als een burger alleen? Dat man kan kong, buitenstaander, ik konja vrij, ik rampaneer vrij, ik bombardeer me, ook zo vrij, Allah sani dan. Akaba? Ja. Later op de dag moest in de video komen waar ik bedreigd ben. Je schiet er even aan mijn bank van kon. Nakt op mijn door eruit drapen. Ik ben bij de politie geweest, beelden geweest. Toch is er geen schot in de zaak gekomen. Dan zit ik met het hand in het haar. Ja, ja, ja. Want dan vraag ik mezelf af. Hoe meer moeten wij als Surinaamse burgers verdragen dat je de rechtswegen bewandelt en toch krijg je geen hulp? Wat moet ik vragen? Of omdat nou een Chintori. Maar dat de Chintori die zei dat mij takken naar preek, hier is tondoifie. Als ze opbegin. En nadat mij wan voorkomen, meneer Gerald, ik wil vrij en vrede leven. Mij no wan desma, ik denk no wan sma. Ik hoop dat ik een oplossing kom. Mij hooping. Mij hooping. Want gisteren, wat mij voor ons stelt, gisteren was het dezezelfde mensen die meneer Damaru ook de ramp hebben gaan attenderen dat hij zin meneer Gerald kom. Mij als aan is ba. En nu zit u één partij wel te woord gestaan, maar de ander niet. Dat ziet hij al waar het zit. Ja, die wil het niet. Die wil het niet, ja. Reden waarom? Omdat je gaat in oma battle naar het true. Ja, abo, we gaan het checken. Dankjewel. Zeker. Nogmaals, ik hoop dat er een oplossing komt. We hebben de ene kant gehoord van het verhaal. Die mevrouw wil niet praten. Ze zegt dat deze mensen liegen en ze wil niets horen. Geen commentaar, laat de politie komen. We zouden haar ook confronteren met de keiharde dingen die wij hier hebben gehoord. Maar helaas kan dat niet. Maar we gaan eruit. We hopen dat er een oplossing komt. Ik hoop tenminste, ik zie de oplossing alleen bij de politie, dat de politie hier komt en orde bij zaken stelt. Want dat is heel belangrijk voor de rust in de buurt. Er is een buurtmanager, hoe heet hij weer? Meneer Des in die tijd. Ik weet niet of hij vervangen is. Oké, als het meneer Des is of niet, buurtmanager, het is uw buurt, Munder, Pakatori. Hij is bekend met de zaak. Oké, Pakatori ab. We gaan eruit. Ik ben Gerald Laderwijk. Dankjewel voor het willen kijken. We zijn er later weer met meer nieuws op DTV, waar televisie kijken anders is. Tot dan.